Vanuit 29 landen in 3 continenten streken afgelopen weekend zo'n 1500 judoka's neer in Venray. Voor de 42e keer organiseerde judovereniging Venray namelijk het International Judo Tournament. Een gewild toernooi voor veel verenigingen. Zeer zeker, zeer zeker. In de judowereld is het echt een begrip. Ja, wij zetten de inschrijving open voor dit toernooi op oudejaarsnacht. Ja, om 12 uur, waar iedereen aan de borrel zit. Ja, maar judoclubs in Europa die hier willen starten, die zullen eerst achter de computer moeten kruipen, ja, om in te schrijven. Nou, dat hebben ze dit jaar gedaan. 1,5 uur tijd. Nog geen 1,5 uur tijd hadden we onze 1500 deelnemers bereikt. Ja, dus je kunt wel zeggen dat het populair is. Ja. De snel gevulde inschrijvingen geven aan dat het toernooi hoog op het lijstje staat van veel judoclubs die al vaker in Venray zijn geweest. Dit komt ook mede door de sterke bezetting en goede organisatie van het evenement. Nou, over het algemeen zijn de clubs wel heel tevreden over ons toernooi en heel enthousiast. Ja, dus ze komen meestal wel terug, willen terugkomen. Ja, maar meestal trekken ze ook weer nieuwe clubs uit die diverse landen mee. Je ziet Israël bijvoorbeeld, in het begin krijg je 1 club. Ja, en er zijn nu alweer 4 verschillende clubs uit Israël die hier zijn. In Europa is het natuurlijk een enorm begrip, het ons toernooi. Ja, dus het zou leuk zijn als we daar ook Japanners konden krijgen. Ook van de organiserende club deden de talenten mee voor de prijzen. En natuurlijk om de eer van de club hoog te houden. Ja, de talenten die wij hebben, waar we mee op wedstrijden gaan, dat zijn meestal de wat jongere judoka's. Ja, het oudere judoka, dat is meestal toch wel geconcentreerd in Nederland tot een paar clubs. Ja, en we gaan straks hopelijk genieten van Marit. Marit is wel een van onze kanshebbers op een medaille. Zo, zo mee. Zo, let op. Juist, heel goed. En nou zelf mee. Ja, ga door, meisje. Ga door. De 8-jarige Marit kwam 2 keer in actie op de finale tatami. Ondanks dat ze de tweede partij verloor, kijkt ze tevreden terug op haar toernooi. Het ging wel goed. Ik had gelukkig niet zo'n grote pool. De eerste wedstrijd die ging wel lekker. En de tweede iets minder, maar ging ook wel goed. Ja, dus dat meisje was ook een beetje groter. Ja, maar ja, maakt niet uit. En wat is jouw favoriete worp? Heb je iets waar je zegt van nou daar ben ik keigoed in? Nou, ik doe meestal overnemen. Dat doe als je iemand een worp maakt en dan met een andere worp een kaart gooien. Vind ik wel leuk. Volgens mij ook een hele fanatieke trainer of niet langs de lijn. Is een goede trainer? Ja, heel goed. Vind je judoclub, vind je een leuke club? Ja, heel gezellig altijd. Doen leuke dingen en zo. Wat vind je leuk aan judo? Nou, je mag gewoon helemaal losgaan en iedereen mag je gewoon lekker gooien en lekker helemaal, je mag gewoon lekker helemaal iedereen kaart gooien en als je prijzen wint is het natuurlijk ook heel leuk. En hoe vaak train jij in de week bij de judoschool? 2 keer. En wat wil je later worden? Dat weet ik nog niet, maar ja, ik hoop dat ik nog veel meer prijzen met judo ga halen. Juist!